Sportpark De Rode Egge, waar Meijer op bezoek komt bij de Toesclub Kessel. Kessel en Meijer willen allebei de aansluiting naar de topbewerkstellingen in de 4e klasse. De spelers komen het trein op en dan gaan we uiteraard direct beginnen. Hier is de aanval voor de Meijenaren. Die gaat over de rechterkant. Die komt bij de achterlijn. Die wordt voorgezet, maar de bal gaat helaas al direct over het doel. Opnieuw Meijer in de aanval, maar de bal wordt toch gepareerd. Dan gaan de Kesselnaren te snoet en een overtreding die er komt, die door een vrije trap wordt genomen door de Meijenaren. Die wordt snel genomen door Luc Peter. En dan komt de bal helemaal voor de goal. En wie is er dan? Jawel, de keeper Nienhuis die voor Meijer de bal plukt. Opnieuw Meijer in de aanval. Vanaf de middenlijn een lange bal. Die wordt helemaal naar de rechterkant. Naar Toon Barsten gezet. Toon Barsten die zich toch probeert vrij te spelen. Kennen dat? Jawel hoor. Hij krijgt de bal voor. En dan via een stuit is het Deviance die de 1-0 laat aantekenen voor Meijer. Dus moet Kessel in de achtervolging. Balbezit voor Wouter Allert, die de bal slecht uittrapt. Nou, Toentje Barsten die de bal snel bij kan leggen, die hem dan terugkrijgt. Maar dan staat Toentje Barsten buitenspel. De bal gaat trouwens nog op de pol en moet de bal opnieuw inleveren. Aanval van opnieuw de Meijenaren met een steekpaar van Ramon Vossen. Op de nummer 9 is Sjoerd Boets. Die het schot niet kan afmaken, hij schudt over. Dan gewoon voor de pauze de Kesselnaren nog een keer aanvaluur en een lange paas. En die komt dan bij Remco Paulussen terecht. Kan hij zich op de hoek vrij spelen. Even een geknungel door, maar misschien dat de bal toch nog voor kan zitten. Lukt hem dat in de hoek? Ja, dat lukt hem. Via het hoofd wordt de bal dan uitverdedigd. En dan gewoon de beide ploegen naar de kleedkamer voor een pauze. Tweede helft, Kessel in de aanval met onder andere Luc van Del. Die opnieuw in balbezit komt. Gaat de aanval, maar een overtreding en dan komt er een vrije trap voor de mannen van Kessel. Dan zal het een keer op het doel gaan. Staat de keeper dan goed? Ja, dat staat goed, want die kan de bal een keer opvangen. Opnieuw de Kesselnaren fel in de duels, maar ook de Meijenaren met onder andere de nummer 11. En dat is Deviance, dat is een geit. Kan die door de man passeren? Dat kan er niet, want de verdediger Luc Peter staat op zijn hoede. Vrije trap voor Meijer. Heike Snijder die de bal inbrengt. En dan staat de verdediging van Kessel eigenlijk niet goed. Opnieuw Meijer in balbezit. Komt de bal opnieuw bij Heike Snijder terecht. Hij kan hem dan op doel schieten. Duidt ja, dat duidt. En dan gaat de bal maar net langs de pool. En dan is het geen doelpunt. Opnieuw moeten dan de Kesselnaren in de verdediging. Want Meijer gaat alweer door naar de volgende aanval. En dan is het opnieuw de nummer 7, Toon Barsten. Die kan die een doelpunt maken? Nee. En dan ligt de verdediging goed. En dan stond de Kesselnaren Zimenke. In de corner voor Kessel komt er dan. Kijken wat er mee gebeurt. Doelman van Nienhuis die de bal wegspeelt. Maar dan is er ook gefloten door de scheidsrechter. En komt er een vrije trap. Hij mag de doelman van Kessel de bal ook gaan trappen. Kennen ze dan nog in de achtervolging? Kennen ze die laatste minuten nog gaan scoren? Nee, dat kennen ze niet. Want ook hij wordt er gefluit. Einde wedstrijd. Trainer Harb Bessems van Kessel zal hier zeker niet tevreden mee zien. Maar de trainer van Meijer, Jan Pieters, die heeft de punten in de test.